Hier, ja, hou hem nog even vast. De Cloud 5, dat was het. Nee? Nee. Oh, dan moet het de Cloud Koning zijn. Nee. Wat heb je in je hand? Ja, dat dacht ik al. Zo, nou, we zullen even mijn Google erop aan. Goochelaar David. Ja, David Globe. David Globe, ja? Ja. Ben je veel aan het goochelen dan? Heb je veel goochel putjes? Ja, van alles, ja. Zo 7 jaar. 7 jaar aan het goochelen, 8 jaar zelfs. Hoe is je naam? David Globe. David Globe, ja. Hij zit ertussen. Ja. Toch, ja? Ja. Jij hebt hem daarin gestopt. Arie, ik heb per ongeluk alle kaarten in mijn zak gestopt. En hier is jouw kaart. En dat is... Nou, dat zal schoppengraar zijn. Ja, dat is Hey. wel. Ja, wacht even. Ja, ja, je bedondert waar je bij bent. Maar waarom ben je nou naar Nederland toegekomen dan? Wat is hier nou zo leuk dan? Ja, het is hier een mooie... Nee, ik ben voor Friesland gekomen, niet... Ja? Ja, Wat dan? het is een mooie land. Ja, een mooi land hè? Een land, ook gewoon een land. Ja, een land. Nee, we lopen even naar kantoor. Ja. Ja? Dus ik heb er straks zien dat het wel klopt. Hè? Dat er net mijn mind wist. Oh nee, dat is de... Oh ja, hier. Daar heeft ze er. Dat is het. Nee, klopt wel. Je doet zo'n tikje op een kaart. Heeft dat nog een functie of is het gewoon weer een beetje de show? Nee, als je de kaart wakker maken. Hè? Moet je de kaart wakker maken. Kom op jong. Pap. En dan is hij er. Ja, daar heeft ze 3. Ja. Bart, kan je hem gewoon even erin duwen? Ja. Wat de fuck. Oké. De bonuskaart is gebogen. En dat is... Nice. Oké, Marcel. Ben je linkshandig of rechtshandig? Linkshandig. Linkshandig. Vooral links onhandig. Maar... Met je linkerhand Hè? gewoon zo langs dat kaart gaan en gewoon bij een kaart stoppen. Ja, langzaam. Ja, en stop maar bij een kaart. Deze kaart, ja. Ja. Bart, wat was jouw kaart? Nou ja, de ruiten 3. Dat is mijn kaartje. Geweldig. Ja, snel toch? Ja. Ik ga maar een beetje poetsen hier aan de randen. Even op de tafel, ja? Een beetje smarig. Dat is ook weer. Nou ja, het is gewoon steen. Trek het ook weer om naar mijn kindertijd. En dan staan we een bal. zo, Hé, ja. meneer, Mike, een stukje jast. Dan was ik een stukje last. Wat groot heb ik het idee. Oh, dat smaakt me goed. Het is Nou meneer, hartstikke bedankt hè, voor de snert. Wie lekker, ja. rondje lopen. Ja, mooi. Ja. Ik ben blij dat je hem lekker vond. Ja toch, ja. Ja, ik ben ook wel blij mee. Nou, dat weer de snert even. Tap we nou nog even af, denk ik maar een kibbelingje. Nou, ik ben nog even bij de kibbelingzaak, maar daar zit je gewoon heel rij hier. Daar zit je gewoon een soort van kibbelingrij hier. Een Bart die zit erin. Oh, daar de Kibbelingrij? Wat is de kibbelingrij? Is dit een kibbelingerij? Geweldig. Ja, daar weet je net weer een dreefbakken van. Dat Nee. is gewoon. Of ja, Marcel, tik maar op een kaart. Gewoon een kaart. Deze kaart. Ja. Ja? Ja, draai maar om. Dat zou ook weer niet anders. Ondertussen ben ik mijn horloge kwijt en mijn portemonnee. En... Wil je het ook proberen? Gewoon Ja, een ja, kaart. dat Tik lijkt me maar leuk. op een Die. kaart. Deze Ja, kaart. die. Wat denk je, wat is hem? Nou, het zal eruit 3 wel zijn, hè? Deze. Ja. De cloud. Tuurlijk. Oké. Geen enkele zorgen. De volgende kaart is een joker. Ja. Die leggen we bovenop. Ja. Oké. Jongen.
Dat staat er helemaal nergens op. Hij is een tovenaar. Een tovenaar! Hekserij! Ik ben nou wel overtuigd. Geweldig. Hey Bart, jong. Jo. Als ik zin om bier, Jo. zie ik die roze even in het tover. Ah, jongen. Ja, dat weet je zeker al, hè? Oké. Dat is wel 12 flessen bier. Dat hier had ik in het maat, want die flessen bier die hier nog aan je tover. Die had ik al tover in maat neer. Maar goed, wist je wat? Je smaakt dan nog hier, dan stik je gewoon eerst even een hiepen erin aan het tover hier. Ga je weer halen, hè? Stop letten nou, stop letten, hè? Oh, sorry, verkeerde ding, sorry. What the fuck? Ja, maar dit... What the fuck? Dat ken ik het maar. Dan wat zeg ik? Wat zeg je? Zo. Shit. Ja, nou ik moet je niet eens, ja? Oké. Lekker. Maar misschien kun je toezen er even erin toveren. Dan mag je wel opbreken hier. Wat verdorie jongen, hé. Geloof man. Nou. Nee, wissel je denk. Oh ja, sorry. Hey, als ik de laatste tover terug doen. Volgens nog een leuk filmpje. Doe dan toen omheen. Volgens mij abonneer je dan. Dan de laatste tover terug. Ik kan het biertje nou kijk. Verdwijnen liggen. Ik kijk. Wat doe dit, joh? Gadverdamme. Dit is van die soer, hè? Oh, jongen, wat de fuck is dit, hé? Wat is dit, jongen? Gadverdamme. Dat is net hoe daar. Maar dit is beter, denk ik. Wat is je jassen, joh. Ja. Geweldig.